Vernielingen aangebracht door demonstranten. Dat zei de minister van Justitie, Charles ten Hato, gisteren in het parlement. Hij gaf tijdens het vragenuur antwoorden op de situatie bij de justitiële jeugdinrichting Curaçao, JJIC, het voorheen GOG. Hij gaf aan dat de jongeren bij JJIC vooral rust nodig hebben. Zorgen worden gewaardeerd, maar publiciteit, protesten en geschreeuw bij de instelling veroorzaken momenteel meer schade dan goed. De minister gaf aan dat demonstranten vernielingen hebben aangericht en sabotage hebben gepleegd aan de faciliteiten van de instelling. Demonstreren is een recht, maar kan ook op een andere locatie plaatsvinden als de minister. Hij riep iedereen op om niet bij de instelling te komen demonstreren en vooral rust te bewaren voor de jongeren. Dat is nu belangrijk na een tumultueuze paar dagen waarbij er veel aandacht is geweest voor JJIC. De minister die zegt dat er veel nu gaat verbeteren.